Voor het eerst in de geschiedenis wordt er in alle apotheken in Nederland staakt. Apotheekmedewerkers uit Friesland gaan richting Den Haag omdat ze het net eens binnen met de joeddijstige CAO. Ze krijgen te min betellen en de werkdruk lijkt te heeg. Je wil heel graag een statement maken dat het nodig is dat wij toch wel meer leensverregeling gaan willen dan de 2% die ze bieden. En dan is dit nou de manier naar al die probeersels en naar de onderhandelingen die op niks uitdraaien. Jenny Sipma is al zo'n 30 jaar apotheekmedewerker en verneemt dat het tijd is om haar stem jaren te litten. Regionaal dienen Sipma en haar collega's al on verschillende acties mee. Maar dat bracht net volop. Wij volgen de CO keurig. We gaan al die mondjesmaten gewoon alles maar behapt. En volgens de regels en het gaat op zich wel aardig. Maar het blijkt dus nou in de praktijk wel dat wij echt achterin op de mbo-4 niveau opleidingen. De huisartsen verdienen meer. De ziekenhuisapotheken, als je daar werkt, verdienen meer. Dus ja, wij willen als apotheekmedewerkers die in de openbare apotheek werken ook meer verdienen. De apotheek uit Dokkum hoopt het net met lege handen uit Den Haag te komen. Dat er wat actie komt, want ja, het is net alleen een wijtje in de werkgevers, maar de zorgverzekeraar stond er ook boven. Die had echt een hele grote impact erop. En daarboven dan werd het ministerie. Dus ja, de binpotjes, maar werd het belonen, dat is echt niet helemaal duidelijk. Dus ja, we willen ook toch uzelf stimuleren en voor uzelf opkomen.